Basisschool Berg en Beek uit Sint-Antonis heeft een oranje shake gemaakt. En deze shake is tot de beste van Nederland uitgekozen. Sam Nevels, een oranje shake. Wat houdt dat dan in? We hebben geprobeerd om een soort oranje shake te maken. U kent vast de Harlem shake die op YouTube bekend is. En daar hebben wij de oranje shake op gemaakt. Iedereen in het oranje en hoe gekker, hoe beter. Hoe is dit idee ontstaan? Van de KVLO, de Koninklijke Vereniging van Lichamelijke Opvoeding, is er een wedstrijd gekomen. En wij hebben daar als school aan meegedaan. Heeft dit met de Koningsspelen te maken? Ja, het is eigenlijk een voorbereiding op de Koningsspelen. Dus we hebben geprobeerd om dat te verbinden met de Koningsspelen. En we hebben heel veel leuke en positieve reacties gehad. Dus dat is zeker gelukt. Wat is uw functie binnen Basisschool Berg en Beek? Ik ben hier stagiair. Ik studeer aan de Hogeschool van Arnhem en Nijmegen en doe daar de ALO. En dat is eigenlijk dat je wordt opgeleid tot vakdocent bewegingsonderwijs. En momenteel geef ik hier op dinsdag en donderdag les. Heeft de jury al laten weten waarom deze school met de beste oranje shake kwam? Ze vonden ten eerste dat we een heel origineel filmpje hadden. Iedereen was in het oranje, iedereen had gekke attributen bij zich. En we hebben ook de tango van Maxima laten terugkomen. Dus dat was ook iets heel erg origineels wat de jury erg leuk vond. Is er lang op geoefend, getraind? Ik zal u vertellen, we hebben 15 minuten eraan besteed. En dat is meteen helemaal goed gegaan, dus daar zijn we erg trots op. Wie komt vandaag de prijs uitreiken? Vandaag komt de directeur van de KVLO, Kees Klaassen, die komt de prijs uitreiken. Wat de prijs is, dat weet ik nog niet. Maar we zullen het zien en iedereen heeft er heel veel zin in. Is het filmpje te bekijken? Het filmpje is op YouTube te bekijken. Dan moet je even bij zoeken intypen oranje shake Berg en Beek. En dan kom je het filmpje vanzelf tevoorschijn. Ik vind alleen dat we zo dadelijk wel een heel groot applaus mogen geven voor Sam. Maar ook voor meester Johan, want die heeft natuurlijk daar enorm aan meegeholpen. En nou dit filmpje. Er zijn, ik denk, tussen de ongeveer kleine 20 filmpjes ingezonden. En dat ging vorige week, dat moest allemaal op het laatst nog gebeuren. En ik dacht al, die scholen die wilden er nog wat van maken. En toen zaten wij vorige week vrijdag alle filmpjes te bekijken. Nou, we hebben ons rot gelachen. Want het was wat er allemaal werd ingezonden. Maar er was één filmpje, die schoot er echt uit. En dat had te maken met waar wij naar moesten kijken, namelijk wat is het meest originele filmpje. En ik vond jullie filmpje gewoon spannend. En wat ons ook nog opviel, was dat het heel professioneel uitzag. Met de muziek afgewisseld, de overgangen naar een andere opname, dus dat was ook mooi. Dus eigenlijk kun je zeggen, het hele filmpje totaal dachten we echt van dit is super. Hoe vond je het om te doen? Grappig. Je hebt goed teruggekeken, hè? Ja. En wat vond je van jezelf? Schamend. Okay. En wat vond jij? Ja, best wel grappig. Vond je het ook spannend om te doen? Nee, eigenlijk niet. Joh, jullie gaan later naar de toneelschool. Terrorista.